Heel soort nieuwe spelers bij de bijkamer. Er zijn heel soort spelers bij voortgaan. Even de spitspositie. Soort is de praat ook over de opvolging van Alfred Finn Bogason. Thomas Dalgaard. Wat vies nou eigenlijk van die topscorer van deze competitie, Thomas Dalgaard? Daar hebben we nog helemaal niks van gezien. Dus die heeft één keer in invalbeurt 20 minuten meegedaan. En toen dacht ik eerst dat Petter Hansson is teruggekomen. Ja, Petter Hansson, ja. Hij is weer waarom. Ja, het is een jongen die schijnt opgesteld werd alleen voor zijn doelpunten. Niet zoveel trainen of niet zoveel hoefde te trainen. Niet de conditie was. En die heeft meteen volop meegedaan. Is geblesseerd geraakt. Ja, en nu heeft hij... ik heb één keer 20 minuten zien spelen. En één keer heb ik hem een half uur zien warm lopen. Maar het is toch net echt des Heerenveens om een speler van 30 jaar te helpen? Nou, dat is niet helemaal waar. We hebben in het verleden ook wel eens Kamataru, Popov, dus er zijn wel eens Sibon. Er zijn allemaal dertigers geweest die we gehaald hebben. Dat kan en vaak ook uit nood. Maar dit is net een speler met de intentie om die met 2 hier weer maar Veenstot te verkepen. Nee, maar dat hebben ze ook duidelijk kenbaar gemaakt, Heerenveen. Heerenveen heeft natuurlijk ook niet meer de ongekende mogelijkheden. En Heerenveen heeft eigenlijk nog nooit een dure spits gekocht. Ze hebben ze vaak duur verkocht. En deze jongen proberen ze gewoon achter de hand te hebben om te kijken hoe het met Oet gaat. En Oet is wel een jonge jongen en hij heeft er nou 3 in liggen. Verleden jaar bij Heracles scoorde hij ook 3 keer. Dat heeft hij 10 wedstrijden ook niet gescoord. Dus ik hoop nu dat hij dat mooi doorzet. Dus dat moet we maar even afwachten. Maar ik vind het wel heel verstandig dat ze een oudere speler achter de hand hebben. Ja, laten we even hier wat... met Finn Bogason natuurlijk. Dat is ook de pech van zo'n jonge jongen als Oet. Die wordt vergeleken met Finn Bogason. Nee, met alle voorgaande spitsen. Nee, dat is geen pech. Want dan moet je naar Heerenveen toe gaan. Maar Heerenveen heeft alle goede spitsen gehad. Hè? Je bent de opvolger van Klaas-Jan Huntelaar. Nee, ik bedoel met wat Dalgaard er zelf met Finn Bogason wordt vergeleken. En het grote publiek vergelijkt Oet met Finn Bogason. Dat is niet terecht. Natuurlijk wel. Waarom? Nou, omdat jij die positie claimt en jij wilt je waarmaken. Finn Bogason is er ook begonnen als een onbekende spits. En die had ook illustere voorgangers. Nou, en die moet hij ook doen vergeten. En dat heeft hij gedaan. Nou, nu is dan Oet de eer om dat te doen vergeten. Want zodra hij er 20 maakt, zijn ze Finn Bogason weer vergeten hoor. Dat wel, ja. Zullen we even zien wat Dalgaard er zelf uit? It has been nice to get to know a lot of new people, a new environment. There are nice people here. But I'm not so happy about the football yet. Do you know what's the reason you didn't play a lot in the first 11? Yeah, they think I have to get more used to the style of playing. My fitness level has to be better, and also I have a little injury in the beginning, so now I hope it's getting better. One of the people who works at the club, Foppen Haan, you know him, old coach of Heerenveen, he said he's not fit yet. Was it true? Yeah, maybe I needed 15% extra to get fully fit, but I think I'm getting there now, so just want to play now. Ja, en hij is wel ambitieus, want ik heb begrepen, hij wil 20 doelpunten maken dit seizoen nog. Dan moet hij wel de kans hebben om te spelen. Ja, want we hebben nooit gekeken Oet. En hij heeft er al een pleidooi over. Nou ja, dat eigenlijk net voor Oet, maar hij heeft nou 3 keer gescoord. Is Oet een betere spits als Dalgaard? Of is het nog moeilijk te zeggen? Omdat je ik heb van Dalgaard nog veel te weinig gezien om daar wat over te zeggen. Dus dan zal ik eerst Dalgaard wat meer aan het werk moeten zien. Wat vies van Oet? Wat vies van Oet? Nou, ik heb Oet natuurlijk verleden ook een aantal malen zien spelen. En toen heeft hij toch het ook heel moeilijk gehad bij Heracles. Maar Heracles was sowieso ook een moeizaam seizoen verleden jaar. Om kansen te creëren, doelpunten te maken. Nou, daar hadden ze hem voor gehaald. Op een gegeven moment is hij ook weer op de bank terecht gekomen. Wist al vroeg dat hij terugging naar Heerenveen. Dat heeft ook niet meegeholpen in zijn motivatie. Dat zegt ook wel wat over de instelling van de speler. En op dit moment kun je alleen maar zeggen dat hij het tot nu toe heel aardig heeft gedaan. Hè. Zeker is hij goed genoeg voor Heerenveen? Nou, dat zal moeten blijken. Ik heb wel mijn twijfels, maar hij krijgt het voordeel van de twijfel. En op het moment dat hij zo speelt als de laatste wedstrijd, dan is hij van grote waarde voor Heerenveen. En wat vies je over Oet eigenlijk? Ik wil wat belangstelling voor Oethorn. Omdat het een type is, zou ik hem toen zeggen, jouwt nooit, in echte Duitse, jouwt nooit op, na de goal dat voetballend. Alleen ja, dat moet ik in het speeltje passen. En zat het nou de oude aan de week die had, ja, of 12 weken alleen. Dat kan ik een stimulans zijn voor die jongen. Ik vind hem wel wat hij, hè. Gert-Jan, die Lensclub in Nuremberg vanzelfs, speelt het er al wat trouwens voor die? Ja, nou ja, het gedoe bij Heracles, daar ben ik ook wel voorbij gekomen. Maar daar heb ik nee tegen gezegd. Maar voor de rest is het behoorlijk rustig. AZ misschien? Nou, die terugkeer zie ik niet zo zitten. Nee. En ik denk AZ ook niet. En het is gewoon op dit moment ook heel vervelend om werk te zoeken. Om werkzoekende te zijn. Want dan ben je altijd afhankelijk van een collega die ergens ontslagen wordt. En dat gun je geen collega toe. En dus ook het liefst ga ik naar het buitenland toe, want dan heb je wat minder verbondenheid met je collega's. Want daar zal dan ook een trainer moeten zijn die... Maar iets concreets, echt concreet spelen het er dus nog net? Nee, het is heel rustig. Het is overal dan maar net begonnen. Hè.